We zijn hier weer bij mij in de keuken en onze gastkok is Yassine, kok aan huis. En Yassine, de vorige keer heb je voor ons een heerlijke steak tartare gemaakt met Marokkaanse invloeden. Wat ga je vandaag voor ons maken? Vandaag gaan we een bestia maken. Bestia is eigenlijk een hartig taartje uit de Marokkaanse keuken. Bestia wordt vaak gemaakt bij feestdagen, zoals een trouwfeest of een suikerfeest. Dus het is echt wel een feestmaaltijd. Dus ik neem het feest vooral maaltijd nu ook in uw huis. Nou, gezellig. Ik vind het heel feestelijk dat je hier bent. Dus, ja. Traditioneel gezien wordt de bestia gemaakt ook met gekarameliseerde kip, amandelen en een mengsel met specerijen. Bestia is eigenlijk ook een gerecht dat bestaat uit zoetig, maar ook zowel hartig. Ja. Dus, dat is typisch voor de Marokkaanse keuken, die combinatie? Ja. Waarom de kaneel, wat zo meteen ook toegevoegd wordt, dat is echt iets van daaruit en de poedersuiker. Dus dat is echt iets heel traditioneel. Ja. Maar ik heb er weer een moderne versie van gemaakt. Het is een eigen twist. En wat maakt nou zo meteen het verschil? Ik heb ook een mengsel alvast gemaakt met amandelen, kaneel en oranjebloesem. Zo, lekker. En de vulling, dat is dus die met zit hier al in de pan. kip met rozijnen, peterselie en koriander, maar ook ingelegd citroen. Oh, lekker. Want ik vind het ook wel heel erg belangrijk dat het gerecht fris mag zijn. Vandaar ook de ingelegde citroenen. Ja. Nou, dan beginnen we natuurlijk met de filodeeg. Ja. De Marokkaanse keukens, of in Marokko wordt er ook wel de filodeeg de warka genoemd. En dat staat voor papier, dat het heel dun is. Daar lijkt het ook op, ja. Ja. Het is altijd lastig verwerken, vind ik. Klopt, het is ook een heel gevoelig product. Ja. Dus je rolt me eigenlijk in feite gewoon heel netjes uit. En de formaat mag je zelf eigenlijk bepalen. Dus je kan hele grote bestia's maken, maar je kan ook hele kleintjes maken. Nou, ik wil eigenlijk zo in het midden hebben van de bestia. Dus ik knip hem eerst door het midden. Belangrijk is ook altijd dat je je filodeeg vochtig houdt, hè? Ja. Want anders droogt het te snel uit. Klopt. En dat wil je voorkomen. Ja. Yassine, je hebt nu weer een heerlijk gerecht voor ons gemaakt. Je bent een thuiskok, hè? Wat maakt het zo leuk om bij mensen thuis te koken? Ja, ik vind het leuk om mijn visie en ook de gasten zeg maar, te inspireren voor mijn kookkunsten, maar ook de smaken die ze niet echt vaak meemaken in een restaurant. Het is ook zo heel erg leuk, je moet van A tot Z eigenlijk alles regelen. Zelf, dus de spulletjes. Want je komt natuurlijk ergens in een huis terecht en in een keuken terecht, ja, wat anoniem is voor jezelf. Je kent dat vaak niet, nee. Nee. Dus je moet altijd wel georganiseerd en goede een planning hebben van welke spulletjes moet ik meenemen, wat heb de gast in huis. Dus daar ben je ook altijd mee bezig. Ja. En dat gaat van A tot Z, dus de spulletjes, het plannen. De ruimte ook, want je hebt vaak veel minder ruimte dan in een professionele keuken. En de ene ruimte is de andere ruimte weer niet. Ja. Dus dat is ook altijd wel even soms spannend. Ja, dat is ook wel een uitdaging, lijkt mij. Klopt. Ja. En het gevoel voor de gast is dat een restaurant, maar dan in een eigen huis. Ja. Het heeft een hele andere sfeer. Ook voor de gasten is het heel anders om in een privé-setting te eten als wanneer je in een restaurant eet natuurlijk. Klopt, want in het restaurant heb niet iedereen vindt het fijn om, dan heb je een gespreksvoering en dan staat er achter een tafeltje en die zijn ook aan het praten, maar dan kan soms het volume wat hoger zijn dan een andere moment of een andere keer. En dat is dus ook niet altijd aangenaam voor diegene. Nee. En dan vinden ze het toch soms prettiger om het gewoon thuis te doen en daar een restaurant van te maken. Ja. Nou, en dan gaan we hem invetten met wat olie. Dat mag zonnebloemolie zijn of olijfolie. Nou, nu heb ik zelf olijfolie gepakt. Dat vind ik altijd wel lekker. Geeft een andere smaak waarschijnlijk dan zonnebloemolie. Ja. En in de Marokkaanse keukens wordt er vaak ook olijfolie gegeten. Dus ja, dat vind ik natuurlijk wel heel erg fijn. Ja. En dan
moet dat heel goed ingevet worden. Er mag niks van uitdroging. Nee, precies. aan Je moet echt vastzitten. elke vierkante millimeter moet je gehad Ja. hebben. Dan hebben we hier nog een papiertje of een velletje. Die doen we zo opleggen. Uiteindelijk willen we zo'n een taartje hebben. Ja, dus het wordt geen rechthoekig iets, Nee. maar het wordt een rond gerecht of ja, een rond gerecht. Echt een bolletje. Een bolletje. Klopt. Zo. En dan hebben we nu 2 veldjes opgelegd. Dan voegen we de gemalen amandelen, met kaneel en oranjebloesem. En wat poedersuiker zit er doorheen. De amandelen zijn geroosterd en gemalen. En dan voeg je dan het kaneel, het poedersuiker en de oranjebloesem aan toe. Ja. Tot een mooie crumble. En die neem je als bodem voor de Bestia. Ja, want je wil uiteindelijk als je het Bestia hebt, het taartje, wil je 2 lagen krijgen. Oh, Ja. Biertje. Lichtjes indrukken. Want uiteindelijk komt zo dadelijk hier mijn kip erop. aha. Dan moet je ook weer helemaal invetten. Invetten. Ja. Zie je wel dat er vrij veel olie Ja, aanwezig is. sowieso altijd bij filodegen. Het is Ja, nogal aan dat de moet. vettige Ja, kant. want je wil hem ook echt wel krokant hebben. Ja. Of krijgen. En zo dadelijk doen we de gekarameliseerde kip erbij met ingelegde citroen. En natuurlijk de Marokkaanse specerijen. En je zegt gekarameliseerde kip. Hoe doe je dat? Kip Ja. karamelliseren? Je Dus- braadt hem eerst? Klopt, ik bak hem eerst heel goed aan Ja. met de ui. En dan doe ik nog een klein beetje kaneelpoeder bij en de specerijen. Dan gaat het door de specerijen en door het kaneel gaat het als karamelliseren. Ah, zo. Ja. En dan blus ik het af met kipbouillon. Ah, lekker. Ja. Kipbouillon. En daar wordt het in gegaard. Dan wordt het ingegaard. Dan haal je de kip eruit, want ik heb nou zeg maar de bouten zeg maar gebruikt. Ja. En dan geplukt en vervolgens in het mengsel gedaan. Dan komt de rozijnen erbij en eieren. En dat zijn gewoon hele eieren. Ja, want om zorgen het, die eieren aan voor om elkaar. te binden. Ja, aan Dat is elkaar een te houden. bindingsmiddel. Ja. Natuurlijk zit er ook koriander erin en peterselie. Want ja, kruiden is wel heel erg belangrijk. En het ingelegde citroen. Het ingelegde citroen wordt eigenlijk niet in de Bestia gebruikt in de Marokkaanse keuken. Nee? Omdat ze werken graag met ingelegde citroenen, maar bij een Bestia doen ze dat weer niet. Maar dat is weer mijn eigen signatuur. Ja, ja. Dus. Maar Dus ik wil- ingelegde citroen maakt dat het lekker fris is. Juist. Ik vind het altijd wel fijn als tegenhanger tegen dat zoete. Want er zit best wel wat zoetigheid in, heb Ja. ik het idee. Klopt. Ja, het is echt een feestmaaltijd. Ja. En dan vouw ik hem eigenlijk op. En nou moet je heel voorzichtig zijn. Je vet hem weer ook goed in aan de buitenkant. We hebben net de binnenkant ingevet. Ja. Want je moet zorgen dat het deeg niet scheurt, begrijp Nee. ik. Klopt. Het is wel een precies werkje, zie ik. Het is een geknutsel. Ja. Dan draaien we om. Dan geven we een mooie vorm aan vast. We willen echt wel een mooie ronde vorm in krijgen. Zo. En dan gaat hij in de oven, zo dadelijk. We vetten alleen nog de bovenkant een klein beetje op. Zo. En dan gaat hij in de oven. Ah, de plaat. Heel belangrijk is natuurlijk dat je wel de bakpapier gebruikt in verband met plakkigheid. Dat hij niet plakt op de Ja. bodem. Aan de kant. Ja. En dan gaat hij in de oven op 200 graden voor 15 minuten. Zo. Ja. Nou, daar gaat hij.
Het lijkt mij het leuke als je thuis bij mensen kookt, dat je dus ook met de wensen van de mensen rekening moet houden. Dus dat je, ja, wie weet, de een is vegetarisch, de ander wil graag vlees of vis. Het betekent dat je heel vaak moet aanpassen waarschijnlijk. Klopt. Maar dat maakt het misschien ook juist wel leuk. Ja, exact. Want het is ook heel leuk bij dit soort gerecht, bij de Bastia, het hartige taartje, kan je zeker op variëren. Nou, we hebben natuurlijk laten zien van het kip. Ja. Maar je kan het ook zowel met vis doen, je kan het met geitenkaas doen. Dat is alle verschillende mogelijke, of groentes. Maar het zelf, wat ik echt wel heel erg lekker vind, blijft toch wel bij de gekarameliseerde kip. Deze die je Dat is toch wel de winnaar? Ja, dat is toch wel de winnaar. De Bastia heeft nu een kwartier in de oven staan en we gaan eens kijken wat het is geworden. Ja. Het ruikt al heerlijk. Kijk, dit willen we hebben. Een mooie. Taartvorm. Zo, het knispert en het knettert. En dit willen we dus hebben. Je ziet ook gewoon die amands al aan de bovenkant. Ja. Oh ja, die zie je gewoon zitten. Hè, dat we Door zo het deeg meteen- heen. Ja, en dat we zo meteen als we hem eenmaal opensnijden, dat er 2 lagen tevoorschijn komen. Dan hebben we een klein beetje de vetstof hiernaast. Ik heb natuurlijk niet al het vet nodig. Nee. Dat is vooral voor het bakken neem ik aan, Ja. toch? Klopt. Leg het gewoon zo midden op het bordje erop. Doe een klein beetje poedersuiker. Een hand. Ik heb nog ergens een mooie strooier staan. Heb je nou Ik niet? doe het lekker Maar goed. met gevoel, komt helemaal goed. Zo kan het ook. Ik heb ook helemaal niet veel nodig. Nee, maar dan zou het te overheersend worden waarschijnlijk. En dan hebben we, dat zet ik ook op mijn hand, wat kaneel. En dan hebben we natuurlijk als garnering ook nog de mooie rozenblaadjes. Helemaal uit Marokko. Zijn gedroogd. Ja, die heb je pas geleden meegebracht. Klopt. Die crunchen we mooi eroverheen. En die kun je ook mee opeten. Ja, absoluut. Je kan er ook zelfs thee van maken. Oh, lekker. Ja, Nou, kijk aan. dit is de Marokkaanse Bastia. Zo. Ik ga hem eerst even helemaal door midden snijden. Oh, kijk, de stoom komt er nog vanaf. En vooral veel heerlijke geuren komen er vanaf. Kijk nou toch eens hoe mooi. Oh ja, je ziet hier 2 lagen in. En de bedoeling is ook dat je die 2 lagen in 1 hap Ja. meeneemt, Ja, klopt. zeg maar. Dus alles weer hetzelfde, van Alles- boven naar beneden. Ja, van boven naar beneden. Jammerlijk is dat ik hem nu wel een beetje uit zijn Dat model, hoort erbij, dat hoort erbij. uit zijn model vouw. Rozenblaadjes erbij. Ik hoop dat het niet te warm is, maar... Heerlijke combinatie van smaken. Je proeft de citroen, maar die overheerst niet. Je proeft ook kaneel en die overheerst niet. Je proeft iets pittigs, overheerst niet. En je proeft iets zoetigs en het overheerst niet. Kijk, en dat willen we natuurlijk hebben. Dat is natuurlijk Het verrassingstaartje. ja, maar ook de kunst om de smaken goed in evenwicht te hebben. Dat is eigenlijk een van de moeilijkste dingen van koken, toch? Klopt, klopt. Uiteindelijk het oog, Heerlijk. het zicht is heel belangrijk. Ja. Maar smaak is natuurlijk het nummer 1. Heerlijk. Nou, fijn Yassine dat je dit hebt willen maken en dat ik mocht proeven. Ik ook, bedankt. En straks is het gewoon stiekem op. Mocht u thuis ook interesse hebben, probeer het eens. Bon appétit!